Het Iepenbier-ministerie en de politie binnen Tieze de hele dag dwaande West met een reconstructie van de dodelijke stekpartij onder Moenewij in Moenijn. Bij het stekincident in juni 2020 verstoor een 43-jarige man uit Almere. Hij was door de verdachte 64 keer stutsen. Een 38-jarige man uit die Tjerksterdiel rekken zwier verwoenen, trommeleeft 36 stek- en snijverwoenings. Een derde slachtoffer kon ontsnappen, trog uit een ruut boppen in de wenning te springen. Kwart na de stekpartij was een 27-jarige man uit Moenijn onhouden als verdachte. Hij zit nog heel tijd vast. De reconstructie werd vastlijnd door het landelijke videoreconstructieteam uit Brabant. Rechercheurs, de verdachte en zijn advocaat, 2 slachtoffers en een tweetal tolken wien onwezig bij de wenning werd het in december van vorig jaar compleet misgieën. De officier van justitie, de advocaat en de rechtercommissaris volgen de registratie van afstand in een mobiele unit. De reconstructie wordt uitgevoerd om meer duidelijkheid te krijgen in de hele zaak, want onder de zaak zitten nogal wat hekken en egen.